Het is maandag 27 januari, de dag dat. Nederland hem kleermaakt voor de zwierst beveiligde top eer. En net alleen nog Heerenveen een kater had. Heel blij, ja. Ik kan de hele week smoren. De hele week nog. Lekker appelswolk. En we zeggen in de bientuin. Maar ik niet de parm ben. Nee. Goeie en welkom bij Bient. Miljoen dus een reportage vanuit uw eigen bientuin. Aad en Miranda, die plant je daar de eerste griente. En we zetten u daar een mooie serie portretten over de muziekwereld. Want hoe zucht een Frieske beroepsmuzikant ons in alle verorings van de oude jaren? Alles wordt in het kader van een wedstrijd plaatst. Dus er groeit een hele generatie op die denkt dat muziek een soort wedstrijd is. Ja, het is de nijste rage op Facebook, de Be Like pagina. In kwarte tijd doeken er in Friesland alle je sites op. Zo is er de Ljouter Be Like pagina, de Amelanders Be Like of de Snekers Be Like. En vrij vertaald betekent dat sa binnen Snitsers of Ljouters of Amelanders. Het idee is eigenlijk heel simpel. Je plaatst een foto en zet erbij een humoristische tekst die het karakteristiek en herkenbaar is voor het dorp of instelling of persoon op de foto. En het leuke eraan is nou, er binnen heel soort Frieske sites en alles gebeurt ook in het Friesk of in de taal van de stad of de streek. Hier rond tafel twee makkers en de Sneker stadsdichter, zo mag ik dat zeggen, Henk van der Veer. Welkom alweer, Henk, om met jou te beginnen. Het is iets, en het is lastig als je zelf geen Facebook hebben, wat wij een goed uitlezen moeten. Dus ik wil voortaan beginnen met een eerste foto. Die kan ik hier, ja, het is een experiment, zou even voorklikken. Dan kunnen mensen hem thuis zien. Deze vond je al leuk, hè? Ja, die heeft wel wat. Vertel eens. Nou, klauwen onder de mayo en een karakteristiek beeld van Sneek, van een cafetaria Sneek. Nou, en één tekst erbij. Iedereen weet wat er daarmee bedoeld wordt. Want als je je hand in zijn putje steken, ja, hoe je het wendt of keren, je komt altijd onder de mayo te zitten. Want er zijn meerdere, hè? Want Snekers Be Like, die doet het echt goed. Haast 1000 mensen die het leuk vinden, die er alle dagen op zeuren. Honderden. Ja. Wat gebeurt er eigenlijk? Ik denk dat het een vorm van lokaal patriotisme is. Mensen die willen hun uiten in hun eigen taal. In het Snekers in dit geval. Daar onderscheidt hij in van de rest om Sneek heen. Nou, dat is natuurlijk allemaal Friesk. Nou, zeker na die werindeling van Zuidwest-Friesland zeggen die Snekers, jongens, wij moeten op ons zaak passen, wij moeten op het Snekers passen. En het frappante hiervan vind ik nou dat er zo'n soort jongeren binnen, want deze site is door 3 jongeren in Sneek ook opzetten, dat het vooral de 20ers binnen die dat doen in het Snekers. En dan denk ik, hé, dat is lekker. Zullen we het nog even repeat, want ze zijn eigenlijk zo leuk. Ik scroll er even doorheen. Oh, deze vies vast echt leuk. Snekers Be Like. Ja, dat is natuurlijk het mooiste van Leeuwarden. Hè? Dat station en de laatste trein naar Leeuwarden toe. Ja, die is makkelijk. Deze, die vond ik ook mooi. Ja, vind ik ook mooi. Dat is van Puis. Grote kruidenierswinkel in Sneek. En in de hele provincie. En iedereen die heeft het over Puis in Sneek. En je zegt het nooit over Puis of Suks. Wij wel. Ja, jullie wel. Maar dan kan we meteen horen, nou die jongen die komt uit Franeker en die komt niet uit Sneek. En Puis, nou dat is een begrip in Sneek. Kees Puis, die zei trouwens van het maakt mij helemaal niks uit hoe ze het schrijven, hoe ze het zeggen, als ze maar in de winkel komen. Ja. Nou, en dan heeft hem weer, er zit een verhaal achter. En dat maakt het natuurlijk heel nieuwsgierig. Voor jij als Sneker stadsdichter, prachtig dat mensen die taal broeken. Hier zitten er 2 jonge jongens. Ja, welkom man. Je bent zelf ook actief. Ik zal even de pagina erbij pakken. Tim. Dat is de NHL hogeschoolpagina. Ja. Zullen we foto dadelijk maar even niet pakken? Ik klik deze willekeurig ook eens even zien. Ja. Van de mond erop zet. Ja, klopt. Ja. Het is een kerk in Leeuwarden. Ja. En daar hebben we tentamens. Nou, en iedereen dacht, waar heb je tentamens? Nou, in een kerk. Nou, we hebben het meestal op school. Ik heb direct een tentamen niet en maken, wij hebben het trouwens. dus in een kerk. Nou ja, en als je dat erop zet, nou, dan ligt iedereen in deuk. En het is ook echt voor de groep waar het voor is. Nou, het is in dit geval de NL. Nou, het is een groep van 11.000 studenten. Nou, en ik heb nu iets van 2500 likes volgens mij. Nou, en dan lig je in deuk, want het is herkenbaar. Je weet waar het over gaat. Ja, want dit is ergens ontstaan. Kun je het lezen hoe dat ging? Ja, het is van oorsprong is het in Amerika ontstaan. En heeft Nederland nou sinds ik denk
2 maanden of zo is het echt populair in Nederland. De echte populairste Be-like pagina is de Tata's Be-like. Ja, die klik ik nou even op. Dat is dit is een, ja. Dat wil ik wel zijn dat het racistisch is. Maar het is uiteindelijk... Het moet herkenbaar zijn. Het is een beetje zelfspot. Ja, Zusje Boetelanders naar Nederland, kennelijk. Ja, klopt. De enige negen waar mijn dochter mee thuis mag komen. Ja, nee, maar Tata's betekent eigenlijk zo kaaskop. Dat heb ik vanavond nog even opgezocht. Dus het is eigenlijk zelfspot. Dus in dit geval is het gewoon heel duidelijk. Het is ook grappig, omdat het is niet beledigend naar elkaar toe, maar het is gewoon echt zelfspot. Hey, zo zitten wij in elkaar en we moeten er zelf ook om lachen. En dat is het mooie. Ja, ik heb dit er hem voor zit en hij had Be-like. Ja. Vertel. Een broodje troep. Nou ja, iedereen die op het NL zit en we zitten naast Stenden. Nou, die heeft gewoon een hotelschool ook. Dus ze hebben heel goed voedsel. En wij hebben dan wat... Ja, je bent jaloers. Wat broodjes, dat is dan wat slechte kwaliteit. Al hebben we niks te zeuren natuurlijk. Maar ja, studenten zeuren al wat vaak. Maar ja, het is wel duur voor de kwaliteit die je krijgt. Nou ja, en als je dat plaatst, studenten die dat zien, ja, het is ook zo. En wat is de leuke gietje nou, hoor? Nou ja, het is herkenbaar. Mensen vinden het wel en heel veel zeggen het niet. En dan zien ze het op zo'n foto en denk ik, ja, iedereen vindt het eigenlijk zo. En het is ook zo. En dan lig je helemaal... En Henk, ik bedoel, Henk had stolen nog just. Ik vind dit prachtig, maar uiteindelijk is er niks in nieuws onder de zon. Nee. Hendrik ten Hoeve, bekend hier in Leeuwarden, helaas overleden. Hendrik ten Hoeve, die droeg altijd een speltje van de Oldenhoven staat scheef, nou en. Dat vind ik ook gouden. Gouden, die zit er trouwens ook niet bij. Dat is blijk. Ik pak hem de foto namelijk even bij, gouden. Ja, nou, dat is een klompje goud en een sneek is gouden. Ja, dat zeg je heel vaak. Maar zo weinig mogelijk worden met zo'n strak mogelijk beeld. Nou, en dat de jeugd aanspreekt, dat vind ik fantastisch. En dat de jeugd dat ook in zijn eigen taal doet. En dan krijgt het weer wat van straattaal. Dit is Nederlands, wat hij doet. Maar ja, er zitten een soort Nederlandse studenten. Dit is dan Van Dijk. Ja. Ik bellen die van de morgen op. Ik denk, nou, ze even weten wat voor jongen dat is. Dat is het Frisian Be-like, maar dat is net de enige. Er is nog volle meer op een gegeven moment ging het zo lekker. Toen heb ik alle grote landen van de wereld een beetje gepakt. Welke hest? Germans be like, Hongkongers be like, Americans be like, Brazilians be like, French be like, Swiss be like, Russians be like. En wat hoofd er nog met het wel? Nou, dat weet ik nog net. Oké, maar ik denk dat is zo leuk, dat ging wel weer. Maar kist er wat maar verzinnen dan? Nou, dat heb ik me net uitgezocht. Maar deze hest dus ik maak het Germans be like. Nou, klikken we. Ja. Deze de voortnamelijk maar even op. Die snelheidslimiet vind ik mooi. De snelheidslimiet. Ja, dan maken we even rond. Dat is mijn favoriet. Die? Ja, Germans be like was eerst een tempolimiet. Ja, ze weet net wat op autobaan weet ze net wat een snelheidslimiet is. Dus dat vond ik wel heel grappig. En wanneer kwam deze op? Hè? Dat vrij gauw, dat kwam er niet meer op. Ja, ik ben geen Duitser, dus ik weet net wat al je nou precies erbij had. Maar ik dacht dan een autobaan en ik dacht... En dan gewoon lekker creatief, kist het ik heel snel iemand of flanselen. Want hoe lang wordt het succes om dat te betekenen? Nou, als het idee hebt, dan binnen een minuutje ben je samen klaar. Okay. We kunnen het wel even maken. Ja, dat is nog leuk om te doen. Ja. Deze vond je ook leuk, Henk, hè? Friesen be like oerel thuis. Dat is toch fantastisch, als dat zie je. Een Friese vlag met een rumboom op een maan. Nou, dat is weer golden. Dat is joppig. Joppig? Joppig. Nou, joppig is zo'n typisch sneker, staatswoord. Dan denk ik van, daar moet je ook wat mee doen. Maar je gaat er niet voor zitten en zeggen van, bedenk eens wat. Nee, het is ook straattaal. Je hoort dat, je ziet dat. En ik denk dat dat de kracht is. Ja, je moet er niet naar op zoek gaan. Want dan wordt het echt, het moet spontaan blijven. Dan is het ook grappig. Maar dan is het ook grappig. Ik weet dat bij de Hogeschool van Amsterdam moest deze site, waar ze al die grapjes maken over dat het rooster een gatenkaas die ze maakt, moest het er al helpen worden. Dat is echt best wel pittig. Ja, ik ben kritisch, maar ik denk dat de school die weet ook wel van deze pagina af. En het is ook meer bedoeld als lollig en het is een kritisch gewoon echt de feiten. Kloppen soms ook niet, maar het is even om de studenten... Oké, het is prikken en dan matsen ze er uiteindelijk wat met wan. Ik wil deze toch even zien laten, want deze vind ik mooi. Deze is van Ameloon. Daar ben ze echt heel erg druk met de taal. Ja. En Amelanders binnen zo van, leuk maar op de grond. Ja, maar het is toch, dat zei toch alles? Ze relativeren... Dat zeg je nooit in Sneek? Nou, dat weet ik niet, dat we dat in Sneek niet zeggen. Maar het relativeert ook zo lekker. En het Amelaars... Het bekt zo lekker. En ik denk dat het ook wezen moet. Het moet bekken, hè? Ja.
Ja. En dat je dat nog Bilijk noemen, of Bekker of Jopper. Ja. Maar is het echt lekker, hè? Dat kun je misschien ook zeggen, internet is wat ik altijd zie op sociale media, toch best wel grof. Mensen gaan, dat voort er wel hakken. Ja. Dit is leuk. Ja, ja. Maar hoe lang blijft dit nog leuk? Dat is moeilijk. Nou, ik denk dat er wel een datum is. Tuurlijk is er een datum. Want je kan niet op zoek... er gaan mensen op zoek. De volgers gaan op zoek eigenlijk naar dingen die grappig zijn. Van, hé, dit kom ik tegen. En dit is typisch. Of dit is herkenbaar. En ik denk bij de school kan je niet blijven zoeken. Er zit een grens aan. En dan zal er vast wel weer een andere hype zijn. Okay. We sluiten het bij deze aan. Maar je blijft hier zitten. Want de opdracht is, maak je er zelf even niet in. Dat kan, want dan hebben we aan zijn reportages mooiste erin. Toch wil ik zelf nog even niet zien letten, want Fransje had ik een hele leuke. Deze bijvoorbeeld. Deze wil ik even zien letten, want dit is exact nog nooit geweest je. Nee. Nou, dat is. Dat gebeurt heel vaak. Planetarium nog nooit geweest. Wat vies dat dit? Dit vind ik heel aardig. Maar ik weet niet hoe ze er in Harlingen over denken. Nou, is je in Harlingen? Hij zei ik hier, hè? Oké. En dat is dit. Harlingen is be like. Nee, dus die enige die erop zit. Hoe heet je? Oké, wij gaan terug. Ik jou die laptop onder, want je dop is er handig in. Henk is creatief, Tim is creatief. Maatje voor het van. Ging nou even via het onderdeel. Ja, want we hebben toen de muziek gehad. Want door de komst van internet is de Aroen hier een heel soort verloren. De muziek moet hem zelfs opnieuw uitvinden. En dat kind toch het zelfstedwaan. En dat zelfstedwaan is heel belangrijk. Maar wat is dan het zelfstedwaan en hoe kom je dan weer verder? Programmamaker Douwe Talma die doet deze hele week in deze trend van het zelfstedwaan en zorgt Joert in de verhaal van de Frieske beroepsmuzikant. Friesland telt zo'n 3000 muzikanten, maar een stuk of 30 ervan kennen van de muziek libje. Drummer Sitze Huisman uit Ljouwert is een van die muzikanten. Hij werkt al dik 20 jaar als drummer. Ik ga bij hem thuis del om te jaren wat hij van alle verhoorings vindt. Dit is Bouke. Dat is de mascotte, de muzikale mascotte. Hier ben ik in mijn home studio. Ik heb een garage ombouwd tot een studio. Hier heb ik mijn drumstel staan. Dat is helemaal ingesteld om op te nemen. En ik neem hier een protte ding op voor losse producties, cd-producties van mensen. Speel ik drumpartijen in. Was maar worst. Dus daar gaan hier een soort verhoor voor beroepsmuzikanten in de muziekindustrie. Ziet ze soms het even kwart voor jou op. Wat heel erg verhoren is, dat is de dynamiek van het live circuit. Meestal ben moeilijk te porren om naar live concerten te gaan. Muziekcafés was vroeger echt talrijke versies van hier is terug het hele land. Ik kon het hele jaar terug spelen met leuke projecten. Het maakt eigenlijk niet uit wat het wie. Dat is helemaal gebeurd. Het publiek is net bereid meer om te betalen van muziek. De hele technische innovatie, met betrekking tot bijvoorbeeld internet, maakt het van mensen mogelijk om alles maar te posten op YouTube en Facebook en neem het maar op. Daardoor worden zaken net meer overzichtelijk. En als er dus iets heel bijzonders is, dan wordt het bijna net meer herkend en daardoor net meer erkend. Plus, en dat is wel echt een probleem, vind ik, maar ja, dat is een persoonlijk dingetje. Zo alles wordt in het kader van een wedstrijd plaatst. Dus er groeit een hele generatie op die denkt dat muziek een soort wedstrijd is. Dus een oorsoort beleving. Alles zelfsdwaan, doe het jezelf, is ook op zietse van toepassing als beroepsmuzikant. We zijn nu dwaande mij naar de televisiezender, een internationale zender, Jazz TV, om daar een live muziekprogramma van te maken. Het is een volledige Friese productie, maar voornamelijk Friese muzikanten en technici in een hele mooie studio in Akron, Key Productions. Dus wij nodigen gewoon echt waanzinnige muzikanten uit. Meestal zijn het Amerikanen die hier dan komen. We hebben de eerste pilot hebben we nou al, met saxofonist Jeff Kashiwa. En wij willen maar een interval van 2 maanden waar wij een aflevering van deze zender. En dat wordt echt in verschillende landen uitgestuurd. Maar hoe ziet ze zelfs eens in de doe-het-jezelf trend om? Het is een uitdaging. Het heeft een hele hoop positiviteit. Het is leuk om te dwaan, omdat je gewoon op een hele andere manier en volle bewuste maar die zaak bezig bent. Dus aan de ene kant. Aan de andere kant, het dwingt ik om het te dwaan. Omdat het oors gewoon net overleeft. Dan kun je zelf die eigen labeltje of die eigen publishing opstarten. Dan kun je zelf die materiaal op iTunes te kopen aanbieden. En
Ja, hij heeft het zelf in eigen hand. Dan ben ik zelf meer verantwoordelijk voor die eigen carrière. Waar redt het en waar redt het net? Moeilijk te zeggen waar het redt. Maar ik denk wel dat als het ook gewoon bij die zelf bloost, dat is natuurlijk misschien wel een beetje clichématig, maar zo werkt het uiteindelijk wel. Een cliché is een cliché omdat het gewoon weer is. Bij die zelf blowen en vanuit een oprechte, organische manier die ding doen, wat het dan ook maar is, dan heeft denk ik de beste kans van slagen. Ja, nou, mooi weer een portret uit de muziek van had. Ondertussen ben we er ook dwanen, maar die jongens, wat is het thema? Anthony Lurling is het thema. En de snackbar. De snackbar, wat wil je nu lezen? Wat dan? Nou, dat kan Henk Henk, maar even die microfoon. Ja. Nou, Anthony Lurling, die had in een niet zo lang verleden, had hij dus bij een snackbar had hij wat stenners gekocht. En toen pakten ze hem op, want ze zeiden van, wat mijn stoel niet wist op best. En toen zei hij, nou, ik ben Anthony Lurling. Nou hadden ze niks mee te maken, maar hebben we gewoon ordinair voordringen. Nou, hij is nu in Friesland. En gaat naar Heerenveen, hè? Hij gaat naar Heerenveen toe. Nou, dan hebben we een geniale tekst hebben we daarbij bedacht. Oké, nou dat is maar. We gaan verder, want we moeten even in onze tuin zien. Eén keer in de peerweekend, dan gaan wij naar onze eigen bientuin. Opzet terug Aad en Miranda. En jouw thuis kunnen ik zelfs mooi van. Want ik al helemaal een liets stukje groen. Je kan echt wel slaat verbouwen of tomaten, dat maakt het niks uit. En verleden keer zeggen we dat er stront over de tuin kwam. En nu wordt er een planning maken en gaat het eerste gewot echt de groen in. Dit is de appelbeam, toch? Ja, klopt. Miranda. En waar moet die staan? Nou, die mag daar wel zeggen. Oh, jere. Oké. Oké. Mooi nice, maar kwam er. Dan komt er heel naar kleer. Die kennen al in de groen, de appelbeam. Die zetten we nou even in de groen. Hé, een hele tekening. Ja, ik heb een sketch maken. Voor de binnentuin. Wat er ongeveer in komt. In een grote tuin ga je even een lied sketch maken. Ga je even een indruk hoe het spul eruit komt te zien. Wat is handig? Waar zet je heeg spul en leeg spul en hoe doe je dat met de zinnen? Nou, het hege spul altijd op de achterkant. Hè? Dan Ja? had het lege spul er geen last van in het kaart. Hè? Want een plant moet wel zinnen hebben. Ja. Dat hoeft net de volle zinnen, maar wel een nagel achter in ieder geval. Dus het hege spul moet altijd achteraan. Ja? Dus dat hebben we hier ook. Zonnewortel, dat is een soort zinnenblom, een aardpeerachtige. Die zetten we helemaal achterom, die wordt wel 3 meter heel. Nou, zwierenmeis, courgettes in kleuren, wieten, geel, waardbientjes, rode krobben, de Friese rassen, dus ik wel nieuwsgierig. Tuinbien, alle soorten kool, oranje blomkool wil een keer beziekje. Oranje blomkool. Dat is er echt. Palmkool, mergkool, alle oude rassen. Nou, kroeren, eetbare blom is altijd wel aardig. Wat aardbeien, radiscus. Nou, jerappels en persie, truffeljerappel kan we ook erin hebben. En te sjerten, de stam, slaboon, ik in kleuren, persen en gewone groene. Stokbien, verschillende soorten, persen en gele. Toen is altijd een verrassing, hè? Dus kijk het leven. Soms dan haal je wat in de holle en dan komt het weer heel los. Alles wat dat er uittekenen heeft, dat kan hier gewoon groeien. Maar dat kan meestal thuis, ik zou wel. Ja, dat kan in het lits. Doe kerst wat in een pot waar of in een bakje. In principe beziek je het, maar zet altijd maar bij elkaar. Maak het net zo vol uit. Daar kan je heel moeilijk over doen, maar dat maken we maar net aan. Plezier is het altijd belangrijk. Ja. En lukt er een keer iets net, Vind het ik niks. heeft het niks. Nee. Dit is worteldoek. Ja? Dit ligt water en lucht trouw. Dus de bodem die verzoert het net. Het water kan eruit en de lucht kan erin. En als dit vult met goede tuinaarde, kan je makkelijk een mini-tuintje in maken. Doe je er maar een beetje snijsla in. Maar hoe grut wordt zo'n krop sla dan? Of Ja, hoeveel als je kist erin snijsla, dat is gewoon een rietje en dat snijst af. Dat wil geen krappen. Dus Oké. daar is net zo vol ruimte nodig. En dan krijg je dan een mooie salade mee. En als die een paar bakjes van haast, haast een mooi tuintje. Kan ik radieske zien? Ja, Of, radieschjes kan makkelijk. wat kan net? Nou, wortels, dat is bakje te lid voor. Hè. Maar verder kan eigenlijk alles erin. Als de wortels maar net te groot worden, dan past het er wel in. Ja. Maar als je dan net zo'n bakje hebt, dan kun je gewoon... Dan kun je als het ware gewoon een blompot nemen of een speciecupje. Ja? Als er maar gatjes onderin zetten en het water eruit kan, dan kan je dat ik wel broeken. Maar je hoeft nou nog niet te dwan. Het is nou nog net weer binnen maar januari. Het is nog eerst debatteerd. Je moet nog even geduld hebben. Tja, hier heb ik dus al tomatenplanten. Ja, dat kan makkelijk. Een mooi beschut hoekje en dan kan je er wel tomaten in zetten. Altijd maar gatjes onderin zetten, water er maar uit kan. Ja.
Zie je, nou de pad staat meer aan, daar kan je een gat graven, een scherpendiep. Ja, daar komt dan de appelbeer, maar die kun je nou al, is dat net mooi, een skeppendip, is dat net mooi froost lastig? Nou, dat het vriest, dan mag het net warm, maar het is nog mooi hier en waar. Ja, maar er komt nog wel froost. Dat weet ik niet. Misschien ik wel net. Komt vast nog wel kjeld, toch? Ja, maar goed, dat kent wel hoor. Ja? Ja, wel, ja. Als goed in de natuur ga je mes in. Ja, dat is gelijk hoor, maar ja, je moet het nou plant zien. Wie me vaak vierstende benauwd. De natuur dat redt hem vaak beter dan de mens zelf. Dus Zo? ja, dat is heel mooi. Een beetje breder nog dan. Beetje breder. Ah, dit kan net elke keer in zijn tuin, hè, een fruitbeam. Of wordt deze net Nou, grut? dit is een lijfvorm, hè. Die bloedt op dit formaat. Maar kijk hoe het me snoeist, maar heger wordt hij net. Dus dit kan poelgeschikt in een liet stuntje. We hoeven geen aardgas te boren meer aan, hè? Het begint je dan wat te beven. Nou, zullen we het samen de eerste doen? Na 6 te zijn, hoeft niks Ik zal de spul pot onderin. er of- even omheen bij halen. Tja, zie je worden. Er zitten hele mooie waddels om. Nou, die 6 zijn God. Ja, En dan vult het God weer aan. Nou, en dan doet hij het. €100? Nee, die zitten allemaal 4 tientjes in, dacht ik. En heb je daar dan dit hier gelijk appels van? Nou, er kan wat aankomen. Het zijn jonge BM'kes. Misschien slaan ze dit hier ook wel oer. Licht even aandrukken. Leuk lezenhek, hè? Ja, dit is blitz. Dan is een mooi roze overaaltje erbij. Dan, Lekker appels wil ik. Of, maar dit weer de parabeam. Nee. Dus. wat zou je altijd dan? Ja, dat is geheim. Nou, je komt pro fruit aan. Dit is een prachtig plakje, een bakje koffie en een lekkere gezonde salade straks. Daar mag eigenlijk nog een schroef gezien. Het hakje mag dus ook niet omvallen. Nee, maar dit is mooi delzet al. Ja, dit houden we met z'n allen even in. Je kan wij wel iets sieren van Dat dacht ik wel, dat is een ideaal plakje. Hoest ik nou een schroef aan meer aan? Nou, was het Oh ja. een beetje naar beneden eerst. Nou, dan gaat het direct door die orenplanken heen. Oh ja, dat is het doel uiteindelijk, hè? Ja, dat gaat er. Haast. Jemig. Ik hou het hak wel in beet, maar Oh, shit. ja, die zit er naast. Nog maar een keer. Hoe krijg je het zo mooi? Weer €4. Hartstikke goed. Prachtig. Mooi, dit is zo doen we het. fantastisch. Vakvrouw. Nou, dit lijkt erop. Moet horen een keer, hè? Hoi. Ja, die wel. Maar wat er in deze beïnvloeder is, ik weet er meer van. Ja, nou, laat ze maar lekker in hun eigen biotoopje. En dan zie je zelfs wat daar uit die groen komt. Wij hebben ook wat creëerd hier rond tafel. Gong rap, maar dat werd een soort laken. Dit is hem. Leurling Bielijk. Nou, maar het is maar even grutter. Nou, Anthony Leurling, waar is de snackbar? Ja, nou, en duidelijk voor de snackbar. Waar komt hij op? We hebben een Shen, maar... Friesian Friesian Bielijk. Ik voor de mensen, als ze dus nog geen Facebook thuis hebben, kunnen ze wel in Google dat intypen. Hè? Dat had ze nog Friendship tussen Bielijk, Franeker Bielijk. Kun je ook even genieten. Ja. Jongens, wat hebben we hier nou een hoorn? Uiteindelijk. Een soort willen. Ja? Een soort willen. Een soort willen. Er zitten geen verdiensten aan, maar voor die kleine seconde dat je die dingen moet maken, dat is... Moest niet zeggen, ik kan de hele week gratis boodschappen bij Puis. Ja, ik weet niet of ik nog op school kan komen, maar... Nou heren, bedankt in ieder geval dat we dit uitlang hebben. En ja, misschien zitten we door de mannen weer, maar wat nice. Nou ja, kleer toch? Doen we dat. Ja. Mooi. Ja, dit wie Bient voor Joen. Morgen is de Voice-finaliste Gerry Dantema hier te gast. In opdracht van Bient hebben we haar internetgedrag onder het intiemste detail terugspitten. Ja, dat zul je dus morgen. Nog voor Joen verder en ontmoet.